super lekker mooi om te horen. En Ik kan het gewoon onderbreken, joh. Want we kennen heel lang zonder lampjeskunningen. Dat hoort eer, dat ziet je doen. Maar we gaan dat dit jaar in zo'n hele andere manier doen. Frank, kom eens de biergang die boven is. Wat we komen doen. We hebben al een hele tijd, een hele lijst met lampjeskunningen. En die staan al heel veel jaren op een wachtlijst. We hebben ook een potentiële lampjeskunningen. De zaling die jaagt. En die hebben een lampenkap. En onder die lampenkap, dat is waarschijnlijk, misschien, genoeg lampjeskunningen. We gaan die dadelijk gaat vragen stellen, Frank. We gaan al een quizvraag door de zaal doen. En Frank heeft hier een lamp. En als die lamp aangeeft onder die kap, dan weten we hoe er nu lampjeskunningen in staan. Frank zal overigens gewoon even de zaal inlopen. Gewoon slopen, joh. Ik weet niet, wat die erin slaat. Ik zie die vuur in staan. Ik zie die vuur in staan. Oh, die steekt alleen. Frank, kom eens even, joh. Hoe is het met die lamp? Oh, dat komt nog. Dat komt nog. Frank, die steekt ten eerste. Ja, ik kan het een vraag stellen. Zit hier soms in Elsen geboren? Nee. Oh shit, Lamboe. Ronde Pilar. Die is er dan weer. Oh wacht, die steekt nog één hier achter. Oh, dan gaan we eens even hier dan ook kijken. Oh, god. Wat zal ik eens even... Oh ja! Het keer soms de laatste jaren opgelopen in Belgische optochten. Nee. Oh, man. Oh, weer die lamp, joh. We hebben dit voor klappen. En gewoon in. Ik wil niet eens even een rondje. Ik ga er eens even door de zaal lopen. Dan wil ik eens kijken hoe het in de steekt. Even kijken. Oh, Frank, de vuur aan. Dat zal ze wel vinden. Je hebt die kansvuur aangezet. Dat zal ze wel weer. Ik wil eens even kijken. Oh. Frank, kom eens even. Woont hier in Mees? Nee, dat is een nee antwoord. Nee. Wat voor een nee? Dat is willekeurig door de zaal. Ik kan er eens lopen. Eens even kijken. Steek die achterin. Van de jongen ook eens delen. Ik kan eens heel even. Dat is... Kom op mee. Ik geloof eens weer Frank. Oh, wacht even. Frank, kom. Frank, ik denk dat we ze hebben. Ja, Frank, ik denk dat we ze hebben. Frank, kom even. Zo, dat is... Frank, ik denk dat we heel warm zijn. Ik denk dat we heel warm zijn. Morgen eens gaat vragen. Staat hier al 6 jaar op een wachtlijst om lampjeskunningen te werken? Alweer nee. En hoe dan? Ja, gewoon even kijken. Het is wel warm, Pino. Oh, die warm. Ja. Zeg, morgen ging het gaan aan de uitvoering. Zit hier soms al eens urgenskunning in geweest? Nee. Het gebeurt nu. Wat gebeurt? Het is dit. Kortsluiting, Frank. Zit hier echt in de nuurlampjeskunningen? Frank, ik heb geen kappen meer. Wacht eens even. De sheet ligt deze kant op. Hier is voor u de nuurlampjeskunningen. We hebben wel een nieuw probleem, joh. Want die kan wel lampjeskunningen weer, maar zorg ongeveer dat niet doen. Nee. Lampjeskunningen hier in Steen, die hebben een chique gedaan, die hebben chique krantjes op.
Ik ga me eens even de tijd geven. Ik ga zo meteen een minuut of 10. Dat heb ik zin in. Luc, gaan we even 10 minuten gaan. Landjeskoningin Hildegard. En zijn aanwezig de hofdames. Landjeskoningin komt hier. En dan gaan we doen als je op de team over. Ik wil net alles pakken. Want de Landjeskoningin natuurlijk. Die is nog geen Landjeskoningin. Auguste waren al flink haast. De lamp is al overgedragen, zie ik, door Michelle. En ik vraag aan de twee wethouders, kom even naar boven, ik doe een stapje terug. En ik ga eigenlijk direct vragen om zich eerst in functie te zetten. En u werkt dat bij het Landjescomité. Ik ga aan onze vicevoorzitter vragen van, wil ze de wethouders de scherp geven, zodat ze de scherp kunnen omhouden, zodat ze zichtbaar is als de Landjeskoningin 2026. Ik word wet al helemaal gesproken. Die lampjes van dat krantje, die moeten nog aan. Kijk eens op dat geluk en allemaal over. Oud-koningin Isa de Biolen. Isa, kom eens erbij, meidje. Ja! En dan mag ik zeggen, hier is zekerlijk de nieuwe Landjeskoningin 2026, Hildegard. En ik ben hier, dat ik me wat